gevaarlijke ijzeretende bacterie aangetroffen in het kanaal van Gent naar Terneuzen. Het zijn gewoon bacteriën die het staal opvreten. Zo mag je het stellen. En verder vandaag in deze Zeeland Nu. Inval bij 3M in Antwerpen. En nieuwe landbouw maakt bestrijdingsmiddelen overbodig. Goedenavond. In het kanaal van Gent naar Terneuzen is een ijzeretende bacterie aangetroffen. De bacterie boort gaatjes en vreet zich dwars door staal. In de jachthaven van Zelzaten zijn al meerdere boten zwaar beschadigd. Vlaams Maritiem professor Chris de Bare luidt de noodklok, want de bacterie kan ook het staal van damwanden aantasten die de oever van het kanaal beschermen. Dit is de roestbacterie onder één van de getroffen boten. Binnen een paar maanden tijd zijn ophopingen ontstaan die zich een weg vreten door het staal. Booteigenaren zitten daardoor met zware schade. Het was op sommige plaatsen 4 mm diep ingevreten en het schip is maar 5 mm. Dus eigenlijk, ja, wij zijn ongeweten nog over de Schelde gevaren en we hadden maar 1 mm plaatdikte niet meer. Plus ook de boeg en de hekschroef was ook aangetast. Er vielen gewoon gaten in dat de olie eruit liep. De bacterie werd onder meerdere boten in de haven van Zelzaten gevonden. Daarop sloegen de booteigenaren alarm. Ze zochten contact met maritiem professor Chris de Bare van de Hoge Zeevaartschool in Antwerpen. Hij is gespecialiseerd in corrosie op schepen en onderzoekt dit al 17 jaar. Tot vandaag, tot de dag van vandaag, ben ik nog nooit een dergelijke agressieve vorm van corrosie tegengekomen. Dat zijn gewoon bacteriën die het staal opvreten. Zo mag je het stellen. De vondst van de agressieve ijzervretende bacterie heeft grote gevolgen voor de haven in Zelzaten. Want bijna de helft van de plezierjachten is al vertrokken naar een andere locatie in de buurt. Maar is dat de oplossing? Want de haven staat in directe verbinding met het kanaal. Water loopt waar het zin in heeft, dus dat kunnen wij niet tegenhouden. En als die hier zit in overtollige massa's, ja, zal het ergens anders ook wel naartoe spoelen, vrees ik. Nu, als hier bacteriën zitten, laat ons eerlijk zijn, dan is de kans vrij reëel dat die zich daar in dat kanaal ook gaan bevinden. Want ik denk dan meteen aan damwanden hier in het kanaal in Nederlands grondgebied. De nieuwe sluis in Terneuzen die wordt aangelegd. Nu, als er een besmetting wordt vastgesteld in het kanaal, dan denk ik dat dat een terechte zorg is. Er zijn al signalen dat de bacterie ook in het Nederlandse deel is aangetroffen. Zoals hier op de damwand in de haven van Sas van Gent. Onder de waterlijn zijn sporen die duiden op de aanwezigheid van de roestbacterie. Dat is verontrustend, want in het kanaal van Gent naar Terneuzen staan veel van dit soort damwanden. Ze zijn een paar centimeter dik, maar de bacterie kan zich er in een paar jaar tijd doorheen vreten. Snelle actie is dus gewenst. Er is nog geen onderzoek op dit moment. Wij hopen van zo snel mogelijk een go-ahead te krijgen van de beheerders van dit kanaal. En daar ben ik er rotsvast van overtuigd dat ook Nederland op die kar gaat springen en gaat zeggen van oké, kunnen jullie dat onderzoek uitbreiden ook naar het Nederlands gedeelte van het kanaal, wat eerlijk gezegd niet meer dan normaal zou zijn. Ook wordt dan gezocht naar de mogelijke oorzaak. Getroffen booteigenaren leggen al een voorzichtig verband met de uitstoot en de lozingen van bedrijven langs het kanaal. Maar professor De Bare durft die conclusie nog niet te trekken. De Belgische justitie heeft een inval gedaan bij 3M in Antwerpen. Het chemische bedrijf heeft toegegeven dat ze illegale stoffen heeft geloosd op de Westerschelde. 3M ligt al langer onder vuur, omdat in de omgeving van de fabriek te hoge concentraties van een kankerverwekkende stof werden gevonden. De PvdA-fractie in Provinciale Staten is blij met de actie van de Belgische justitie. Wij zijn wel heel blij dat de Vlaamse overheid nu echt het hart tegen hart gaat spelen. Dat is wat ons betreft ook echt nodig. Het gaat hier om een bedrijf wat in Amerika al allerlei rechtszaken achter de rug heeft. En schikkingen heeft gedaan van tegen de €1 miljard een paar jaar geleden vanwege precies dit soort praktijken. En in Europa is het allemaal nog erg stil gebleven, maar wat ons betreft worden ze nu echt keihard aangepakt. Als het inderdaad blijkt dat er misstanden zijn, worden de bedrijfsprocessen stilgelegd totdat echt duidelijk is wat er aan de hand is. De GGD gaat alle Zeeuwse gemeenten langs met pop-up priklocaties. Hier kunnen Zeeuwen zonder afspraak terecht voor een vaccinatie. Eerder opende de GGD al pop-up locaties in Rijmerswaal en Tolen, omdat de vaccinatiegraad daar achterbleef.
Vanwege de aangepaste prikstrategie sluiten de grote priklocaties in Middelburg en Terneuzen. En dat gebeurt eind september. In Goes en Zierikzee blijven ze daar vooralsnog open. De economie van de meeste regio's van Zeeland is weer terug op het niveau van voor de coronacrisis. Dat meldt het CBS op basis van nieuwe cijfers. Zeeuws-Vlaanderen blijft wel iets achter. Daar zit de economie nog 3% onder het niveau van begin 2019. En dat heeft mogelijk te maken met de combinatie toerisme in de regio en havenbedrijven in de kanaalzone, die beide last hebben van coronamaatregelen. Gidsen van het Visserijmuseum in Breskes varen vanaf vandaag mee op de veerboot Vlissingen-Breskes om passagiers over de omgeving te vertellen. Het is een nieuwe manier om de overtocht aantrekkelijker te maken voor toeristen. Als je een praatje maakt, ja, dan kan je ook kan je ze wijzen op bepaalde punten. Ja, dat er te zien is over de loodsen en over de natuur. De verhalen vallen in goede aarde bij de passagiers. Nou, dat je net weer wat meer achtergrondinformatie krijgt over waar je eigenlijk met vakantie bent. De gidsen blijven tot eind september meevaren op de Westerschelde-ferry. Here we go on this rollercoaster life we know. Het nummer Rollercoaster van Danny Vera uit Middelburg blijkt erg populair bij diabetespatiënten in de Verenigde Staten. Op een Facebookpagina van een belangenvereniging van diabetici wordt het nummer veel gedeeld. Patiënten zeggen dat ze steun halen uit de tekst. Vooral ook omdat ze hun eigen leven zien als een achtbaan aan emoties, staat in berichten op Facebook. Danny Vera laat in een reactie weten dat hij blij is dat zijn muziek zoveel betekent voor de diabetespatiënten. Rollercoaster stond vorig jaar ook al nummer 1 in de top 2000. 26 jaar is hij pas, de jonge boer Jean-Luc Govaert. Samen met zijn broer en ouders heeft hij een groot akkerbouwbedrijf in Groede. Hij staat open voor nieuwe vormen van landbouw die beter zijn voor de natuur. En samen met de Stichting Het Zeeuwse Landschap doet hij nu een proef met strokenteelt. Van grootschalige akkerbouw naar strokenteelt, waarbij verschillende gewassen kort op elkaar staan. Het gele gers staat naast het groene bladrammenas, een grondverbeteraar en het paarse mosterdzaad. Het is een proef uitgevoerd door de 26-jarige jonge boer Jean-Luc Govaert uit Groede, in opdracht van Stichting Zeeuws Landschap. Deze manier van landbouw scheelt een hoop bestrijdingsmiddelen. Zo zou het zomaar kunnen zijn dat in de bladrammenas een insect zit die mijn Ethiopische mosterd gaat beschermen of mijn gerst gaat beschermen. De insecten eten elkaar op en hoef je dus niet meer te spuiten, bij wijze van spreken. Ja, bijvoorbeeld, ja, inderdaad. Zeeuws Landschap wil met deze proef zowel de boeren als de natuur helpen. Het is dus een hele mooie kans voor een boer als Jean-Luc om hier te experimenteren, omdat we dit perceel hebben aangekocht. En we hopen in de toekomst nog veel meer boeren te vinden die met ons de samenwerking aan willen gaan. Thuis runt Jean-Luc met zijn broer en ouders een traditioneel akkerbouwbedrijf van zo'n 100 hectare. De jongere generatie staat open voor veranderingen, zoals de strokenteelt. De percelen zijn ook alsmaar groter geworden door de loop van de jaren. En nu gaan we weer een stapje terug. En misschien doen we dat niet zo graag, want zo moet je het niet aanvoelen. Het strokenteeltproject is niet voor mij per se een stapje terug. Het is weer nieuwe inzichten en een nieuw stapje eigenlijk toch vooruit misschien. Want wat zijn die nieuwe inzichten? Nou goed, het grootschalige, dat moet er toch weer een beetje afgaan. De zwaardere machines moeten er ook een beetje afgaan. We kijken toch weer meer naar de bodemdruk, naar de bodemgesteldheid, een lichtere machine. Jean-Luc heeft ook de oudere generatie weten te overtuigen, zoals zijn vader. Die wil niet voor de camera, maar is trots op zijn innovatieve zonen. Ja goed, in het begin had hij zoiets van, goh ja, dat is de jonge generatie. Die zal wel weer een keer wel wat anders willen. Dus een beetje gelaten, die houdt me zeker niet tegen daarin. Maar hij vindt het nu dat hij iets ziet staan, dan zegt hij ja, het is eigenlijk wel heel geslaagd en dat ligt er mooi bij. En landbouwkundig is het ook in orde. Dus ja, een win-win situatie wat dat betreft. Vandaag was een heerlijke zomerdag, eindelijk weer eens. De temperatuur kwam ruim boven de 20 graden uit, maar het weer gaat omslaan. Het wordt de komende dagen toch weer kouder en er is meer kans op een bui.
En tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen Zeeuwse inkt over bijzondere tatoeages. U krijgt ook nog het uitgebreide weerbericht van onze weerman. En dan ook nog onze serie Trots op Zeeland. Nog een fijne avond en graag tot morgen.